Bij een omvaring op de Waadzee tussen snelboot De Tiger en wettertaxi Stormloper om kwartierzoon van de Moon in de 2 mensen om het leven kwamen. 2 oren, waaronder een jonkje van 12, worden vermist. De kans dat zij nog in leven binnen is liet, zo zei ze de helptjenesten. Dit is de wettertaxi Stormloper. Het schip leidt op een zoonplaat in het Skuitengat tussen Skilge en Vlieland. Daar kwam het schip van de Moon in omvaring met sneltjenest De Tiger. De wettertaxi rekken bij de klap onder wetter, maar kwam gauw weer boppen. Alle 8 opvarenden belonnen in het wetter. De helptjenesten ha 6 van haar uit het wetter herlikend. 2 van haar had net oelibben. Haar lichamen binnen van een midje burgen. De Tiger mocht van de autoriteiten naar een skofke naar de haven van Haas. 2 opvarenden worden dus nog vermist. Het gaat om een volwassene en een jonkje van 12. Op het gemeentehuis van Haas wie om 4 uur een passenconferentie over het ongeluk. Voor u is weer der Erit Science. Erit, wat is der zijn? Ja, in het kwart is er eigenlijk net een soort nieuwe informatie uit die passenconferentie kwam. Er is intussen duidelijk dat 2 mensen overleden binnen en dat er nog gezocht wordt naar 2 andere mensen. En dat de kans dat die 2 in leven binnen, dat die heel liets is. Er is een soort empathie, maar echt nieuwe informatie is er uit deze passenconferentie net kwam. Nee. En er wordt praat hoe de omstandigheden dat de beide boten invatten. Wat als stoot daar jet? Ja, er gingen geruchten dat de 2 boten te hut vatten en dat de vaarroute in het Schuster broekt waard. Ja, de burgemeester die zei dat het speculatie is en ze wil het net bevestigen. Ik hoor veiligheidsmaatregelen was er eens net uitlitten. Ik ga niet af op geruchten. Geruchten, aannames, we gissen, we denken dit, we denken dat. Ik denk dat we dat niet moeten doen. Waar we van uit moeten gaan is dat er straks een gedegen onderzoek gaat komen van het Openbaar Ministerie, ondersteund door de landelijke eenheid en de politie. En dat we dan op basis van die onderzoeksresultaten conclusies moeten trekken. Dus ik ga niet mee in die geruchtenmachine. Lijkt me niet verstandig. Nou zijn er dus nog 2 mensen vermist. Er wordt net meer actief op het wetter naar Harren zocht. Waarom net? Nou, dat is maar drenkelingen zo. Hoe langer de ziektocht wordt, hoe lietste de kans is dat ze nog in leven binnen. Juist daarom had de helptjenesten op een gegeven moment besloten maken om net meer te zieken naar uw levenden, maar om te zieken naar de lichaams van de mensen. Er wordt nou nog volop zocht, ook op de stroom, en daar zei de burgemeester dit over. Zowel brandweer als de voertuigen die we hebben van de KNRM zijn dus sinds vanmiddag op het strand aan het zoeken. Het getijde verandert, de stroming verandert en mensen zijn zo vakbekwaam dat ze de stroming en het getijde kunnen lezen en begrijpen hoe een en ander zich ontwikkelt. En dus wordt er nu aan het strand gezocht. En dat is niet kleinschalig, dat is met alle inzet die er mogelijk is. Nou, en is er nou al wat duidelijk hoe dit ongeluk nou krijgt gebeuren, Koen? Nee, zoals ik al zei, er zijn een heel soort geruchten, maar echt bevestigen we dat nog net. We zullen echt afwachten maar op het onderzoek van onder andere de Onderzoeksraad van de Veiligheid, voordat we hier meer over weten. Duidelijk. Dank u wel, Erit, daar vanuit Haas. En op Skilge is al de hele dag verslagjouwer Lennart Geerts. Lennart, door wie dus van de Moon betiert al gauw bij die omvaring. Wat wie het voor een dag op Skilge? Ja, een dag met veel emoties, veel verdrietige eilanders. Ook al waren de mensen waarschijnlijk niet hier van het eiland, maar toch veel mensen die betrokkenheid tonen. En ook op de kant stonden hier op de haven, gekeken hebben naar de locatie. Vanochtend vroeg kwam de melding al dat er een aanvaring was. Dat was zo'n 7:15. En toen werden al direct de reddingsboten opgeroepen van zowel Vlieland als Harlingen als Terschelling. Dus toen hadden we al zoiets van het is foute boel. Via de scanner was te horen dat er inderdaad wel vrij veel paniek was. Dat er mensen in het water terecht gekomen waren. Dat ook van de watertaxi niet heel veel meer over was. En dat mensen de hulpdiensten maar machtig aanwezig moesten komen. En dat daarom ook snel werd opgeschaald naar grip 1 en later grip 2 en nog weer ietsjes later grip 3. Wat echt betekent dat het een crisis is van echt een groot regionaal niveau. Wat kun je al vertellen over het plak van die omvaring? Nou, dat was hier vlakbij het eiland in het Schuitengat. We hebben het ook al kort opgenoemd net. Een plek waar de boot normaal gesproken niet doorheen vaart. Het is een route om af te steken. Wordt de laatste tijd wel weer steeds vaker gebruikt. De afgelopen jaren kan er steeds meer doorheen gevaren worden, omdat het natuurlijk weer dieper wordt. Het was
heel lang dichtgeslipt. Er kon er niet meer doorheen. En we hebben ook een andere vaarroute, dat is via de Slenk heet dat. Die is ietsjes langer hier. Maar deze route wordt dus sinds kort weer gebruikt. Er is daar geen verlichting, het is daar vrij donker. Ja, dat maakt het allemaal niet bevorderlijker voor zo'n situatie. Nee, en hoe is het met de belutsen mensen die de wien bij die onvaring? Nou, er waren natuurlijk 8 opvarenden op de watertaxi en daarvan zijn er nu nog 2 vermist en zijn er 2 overleden. Eén daarvan, van die 4, de andere 4, is ook in kritieke toestand in het ziekenhuis. En met die andere 3 is, ja, daar werd ook tijdens de persconferentie niet veel over gezegd. Er werd ook niet heel veel over gezegd. De aanvarenden, de mensen die opvarend waren op de snelboot, op de Tiger, ja, die bestond voornamelijk uit eilanders. Want die boot vertrok hier om 7:05 van het eiland. Dat is de eerste boot die hier vandaan gaat. En mensen die aan de wal gaan werken, ja, die nemen dan vaak die boot. En zo ook eilander Arike Sieben. De boot, de Tiger, vertrok 7 uur uit de haven van Terschelling in het donker. En ik denk dat we 10 minuten, een kwartiertje onderweg waren. En ik zelf was aan het werk. Dus ik zat typen en in één keer kwam er een enorme klap. Ja. En wij zaten boven met 5 mensen. En een van die mensen achter mij die had zoiets van: hey, zijn we op een boei gevaren? Wat is dit? Zijn we op een boei gevaren? Het schip kwam in één keer met een enorme klap tot stilstand. Toen kwam de bemanning uit de stuurhut. We zaten vlakbij de stuurhut. En die zei: allemaal kalm blijven. We hebben een aanvaring. En we komen zo bij jullie terug. Nou ja, en al vrij snel kwamen ze terug en vertelden ze dat we op een ander schip waren gevaren. Ja, en toen het ongeluk was gebeurd, de reddingsdiensten waren... Toen moesten jullie op een gegeven moment terug naar de haven. Ja. Ja, nou ja, dat heeft de kapitein heeft het omgeroepen van we varen heel, heel rustig terug. Nu naar de haven van Harlingen. De Tiger heeft ook schade, dus we doen heel kalm aan. En er wordt hier volop gezocht, alle reddingsdiensten zijn ter plekke. Wij kunnen nu niks doen, dus wij gaan heel langzaam richting Harlingen. Ja, en daar zijn jullie opgevangen? Ja, eigenlijk meteen op de boot al. De stewardess kwam steeds langs bij iedereen. En toen we aanmeerden, zei de kapitein dat we aan de kade werden opgevangen. En we kregen koffie en thee. En ja, dat was, het was gewoon hartstikke mooi geregeld. Heel fijn. Lennart, nog even hoe het plak weer die onvaring die het Skuitengat. Dat is net de gebroekelijke route. Waarom vatten de beide skippen daar? Ja, dat is een grote vraag. Vermoedelijk om brandstof te besparen. Dat is ook wat de laatste tijd vaker gebeurt. De brandstofprijzen die zijn ontzettend hoog. Helemaal voor Rederij Doeks. Bepaalde brandstoffen die ze gebruiken zijn zelfs met 900% gestegen. Dus dat wordt haast onbetaalbaar. En om dat te besparen, dan steken ze de laatste tijd vaak af door het Schuitengat. Want het Schuitengat is een afsteekroute. Het is niet een officiële vaarroute. Maar het maakt het net even iets korter. Je vaart vanaf de Schelling eerst naar Vlieland. En dan de vaarroute die vanaf Vlieland ook genomen wordt. Dus dat is aanzienlijk korter dan dat je helemaal kronkelend door alle slenkjes vanaf de Schelling moet varen. Daar mag officieel nog in het donker niet doorheen gevaren worden. Ja, dat wordt nu dus nog onderzocht hoe dat precies zit. Of dat in dat geval, of dat vandaag ook een probleem was, of dat ook meespeelde. Maar om het te verlichten, om die brandstof altijd te kunnen besparen, is er de afgelopen periode een aanvraag geweest van zowel Doekse als de gemeente aan Rijkswaterstaat om dat te verlichten. En ja, daar kwamen wij bij Omroep Friesland ook achter. En daar hadden we afgelopen week al een reportage over. Dit is de normale haatvaarroute. En dit is de quattro-route via het Schuitengat. Alleen nog in het donker is die route net verjachten. En nu wij worden eigenlijk in het donker ik wil terug in. Want het scheelt een beetje brandstof en dat is beter voor het milieu en ik voor de portemonnee. Ze kunnen er in het donker net losvaren omdat er geen verluchting is. Dus dan mag zij dat net. Dus wij vinden het dan net meer dan logisch dat het Rijkswerk instiepen en zorgen dat die route verlucht wordt. Zodat ze daar langs kennen en het goed capert bloedt om op Skielge te komen en weer in Haas. Nou is de ziekenactie naar die 2 vermisten nog volop onder gang. Hoe gaat dat nou verder?
Ja, de KNRM-boot die daarvan zocht van Terschelling, die is zojuist weer hier aangekomen. Die zijn de hele middag nog verder gezocht. Naast dat het een grootschalige actie was, hebben die het initiatief nog opgenomen. Zoals de burgemeester van Terschelling vanmiddag zei in de persconferentie, om zelf door te gaan zoeken. Die kunnen het niet niet naast zich neerleggen dat nu niet meer gebeurt. Dat je zegt van we stoppen met zoeken. Dus die gaan door. Wat wel opmerkelijk is, op Terschelling mag in de winter op het strand gereden worden. En sinds kort in oktober ook, maar dan alleen na 6 uur 's avonds. Ja, en de kans dat die mensen al dan niet overleden aanspoelen op het strand, die is hier wel heel groot aanwezig. En om daar ook bij te ondersteunen bij die zoekactie heb ik van meerdere eilanders begrepen dat zij vanavond ook even een rondje over het strand doen om te kijken of ze kunnen helpen, of ze duidelijkheid kunnen bieden aan de families van deze slachtoffers.